De grote rivieren, die vormen de scheidslijn in Gelderland waar wel en waar geen carnaval wordt gevierd. Ik pak zo het veer naar Wamel om te kijken hoe het daar is. En ik ga hier in Tiel kijken waarom het hier absoluut niet leeft. Uitgedost als een echte carnavalsvierder loop ik de binnenstad van Tiel in om te kijken of ik de Noorderlingen toch niet kan verleiden tot een feestje. Carnaval, waarom leeft dat niet in Tiel? Maar de mensen zijn bang en ik word raar aangekeken in mijn carnavalskleren. Kan ik u verleiden voor een Polonaise? Nee, dank u wel. Ik ben blij dat ik lopen kan. Ik wil met jou wel dansen, met mijn voeten doen zo'n heer. Gelukkig heb ik mijn gewone verslaggeversklofie aan, dacht ik nog. Wamel is in zicht en het hossen is nou al begonnen. Waar is het feestje? Hier is het feestje. Nou ja, ik voel me toch hetzelfde als Ton, een vreemde eend in de bijt. Heel Wamel is nu al in carnavalstemming. De huizen zijn versierd en ook de mensen lopen allemaal verkleed. Ik vind wel dat jullie ook nog wel even wat moeten doen aan jullie zelf. Ja. Ja. We zijn vanmorgen om 8 uur al begonnen hoor. Ja. En het carnaval uit te dragen. We zijn vanmorgen bijvoorbeeld in Tiel geweest. In Tiel? In Tiel, ja zeker. De andere kant. Beetje ontwikkelingshulp plegen daar? Nee. Meneer, kan ik u verleiden tot een Polonaise hier in Tiel? Nou, nee. Hoe komt dat? Ja, geen tijd. Druk, hè. Moet er gewerkt worden in Tiel? Ja, ook. Wamel wordt in ieder geval niet meer gewerkt deze dagen. Zelfs op de protestants-christelijke school de Terebint wordt er lustig op losgefeest. Het geheim zit hem dus kennelijk in jong geleerd, oud gedaan. Je kan je gewoon uitleven en je kan doen zoals je bent. Ja. En hoe leuk vind je het feest? Heel leuk. Heel veel van onze ouders zijn hier opgegroeid en vieren carnaval. Dus dan doen wij daar ook aan mee. Voor een feestje moet je echt aan de overkant in Wamel zijn. Hier in Tiel heb je alleen maar Flipje met een kostuum aan. Dat is een feest.